Ja, zegt tegen meester dat jullie een klas zijn waar er echt veel in zit, waar je heel veel mee kan doen. Ik ga jullie echt wel missen. Het was leuk dat de laatste stage eigenlijk bij je meester was. En zeker ook met de groep zoals jullie. Ik heb ook nog iets mee voor jullie. Oh ja. Ben een film aan het maken?